De ontknoping nadert. Nog 7 wedstrijden rest VVV dit seizoen. De Venlonaren pakken de draad morgen weer op tegen NAC Breda. Straks meer daarover en over de opgezegde contracten. Maar eerst terug naar 2 weken geleden alweer. FC Dordrecht, VVV. Via Vito van Krooi kwam VVV snel op voorsprong in Dordrecht. Maar binnen 2 minuten stond de thuisploeg weer op gelijke hoogte. Ook Dort kon niet lang genieten van het doelpunt. Want weer 2 minuten later zorgde Joey Slegers na een mooie solo voor de 1-2. In het tweede deel van de eerste helft kwam Dordrecht steeds beter in de wedstrijd. Wat op slag van rust resulteerde in de gelijkmaker. In de tweede helft zocht VVV opnieuw de aanval, maar echte kansen leverde dat niet op. Zo bleef het lang spannend aan de Kromme Dijk. Dordrecht kwam in de slotfase via een counter op voorsprong. 3-2. Daarna leek de ploeg van Maurice Stijn het spoor volledig bijster en wist Dordrecht nog 2 keer te scoren. De laatste treffer kwam uit een penalty. En zo leed VVV een verrassende en zeldzame grote nederlaag tegen laagvlieger FC Dordrecht. We hebben wel teruggekeken de wedstrijd en ook besproken. En, dan kom je tot de conclusie dat gewoon heel veel jongens onder de niveau spelen. Dat we doelpunten weggeven, dat we de wedstrijd niet eerder beslissen. Ja, dat is nieuw voor deze ploeg. Voor het eerst in 30 wedstrijden. We hebben 30 wedstrijden, 18 goals terug weggegeven en nu 5 in 1 wedstrijd. Dus dat is, dat hoort helemaal niet bij die gasten. Dus het is ook een incident geweest. Een incident, de groep krijgt er geen tik van. Nou, volgens mij heb je gezien dat de sfeer niet onder heeft geleden. En als je dan ook nog in de kleedkamer komt en je ziet dat MVV in de blessuretijd gelijk heeft gespeeld. Dat de dag daarna Volendam en Cambuur gelijk spelen. Dan verlies je 1 punt met ook een wedstrijd minder nog te gaan. Dus de schade is heel beperkt gebleven. De afgelopen weken hebben Stijn en manager voetbal Stan Valks gesprekken gevoerd met de spelers die een aflopend contract hebben. Volgens de CAO is de club verplicht om spelers voor 1 april te laten weten of hun contract wordt verlengd. In principe hebben we alles opengelaten, omdat we hebben tegen niemand definitief gezegd we gaan niet verder. Bij een aantal spelers is het natuurlijk wel zo dat ze heel weinig aan spelen toekomen en die misschien zelf wel iets anders willen. Nou, een aantal spelers waar we wel mee verder willen, daar gaan we de komende weken mee in gesprek. En of zij wel mee in gesprek. Dus ja, dat is inherent aan het voetbal. Nou goed, je zegt niemand heeft te horen gekregen dat jullie niet verder willen. Maar hoe groot is de kans dat een Recida, een racechauffeur hier volgend seizoen nog spelen? Nou, dat ligt aan de jongens. Dat ligt aan de komende weken. Wat willen wij? Als we op een hoger niveau gaan spelen, vind ik ze dan, of wij, goed genoeg. Wat willen de spelers zelf? Hè? Want die hebben ook, je noemt dan 2 jongens die ook een bepaalde leeftijd hebben. Die willen eigenlijk niet meer op de bank zitten. Dus ja, dat zullen we de komende week gaan bekijken. Wat is het budget? Wat is er beschikbaar aan nieuwe spelers? Dat moet allemaal, moet dat de komende weken tot 2 maanden duidelijk worden. Naast Leandro Recida en Tim Receveur zagen ook Sandrino Meshidian en Rentaro Tashima de optie in hun contract niet gelicht worden. We hebben 2 weken geleden een gesprek gehad. En daarin dus aangegeven, we gaan de komende periode kijken wat jij wil en wat de club wil. En wat goed voor ons is. Dus het zou kunnen zijn dat ze nog een aanbieding doen, maar ik ga er niet van uit. En in de tussentijd ben ik al een beetje verder aan het kijken. Hoe groot domper is dat voor jou? Domper wil ik het eigenlijk niet noemen. Het is gewoon, het team draait natuurlijk. Je kan moeilijk zeggen dat je wil gaan spelen. En de trainer maakt de opstelling. Dus. Ja, ik neem aan dat je je komst naar VVV 2 jaar geleden anders had voorgesteld, toch? Tuurlijk, ik denk dat je gaat spelen, maar op een of andere manier is het er niet uitgekomen. Als je ziet, vorig jaar, Paulussen die dan komt, die dan na een paar trainingen dan ook in de basis staat. Verbaast me wel, maar zoals ik zei, de trainer maakt de opstelling en het biedt zo. Je zegt verbaast je wel. Heb je genoeg kansen gekregen, vind je? Weinig. Dus om te laten zien wat ik kan. Maar de trainer weet wat ik kan. En ik bedoel, hij is de trainer en hij bepaalt de opstelling. Dus. Het enige wat ik kan laten zien is hoe goed ik ben op de training en meer niet. Maar dat heb je wel gedaan, vind jij? Ja, een aantal keer weer. Ook in de wedstrijden. Als ik kijk, bekerwedstrijd tegen NAC.
heb ik toch laten zien wel wat ik waard ben voor het team. En volgende wedstrijd zit je gewoon op de bank. Dus zo kan het gaan. Dat is een voetballerij. Maar we blijven positief, dus het komt wel goed. En van een openhartige Resida gaan we naar Torino Hunte. Hij heeft wel reden tot lachen. De optie in zijn contract wordt wel gelicht. Iets dat niet als een verrassing komt voor de aanvaller. Ik denk dat de trainer altijd wel positief naar mij toe is geweest. En je spreekt maandenlang spreken met de trainer en zegt dingen die je beter moet doen. En ontwikkelingspunten waar je aan moet werken. En wanneer het goed is, zal hij het ook zeggen. Maar wanneer het slecht is, zegt hij het zeer zeker ook. En dan weet je waar je aan moet werken. En hij heeft toen kenbaar gemaakt dat hij tevreden over mij was. En daaruit kon ik wel opmaken dat de kans groot was dat mijn optie gelicht zou worden. Hoewel het altijd maar een vraagteken is. Nou, omdat ik in Torino een speler zie die, ondanks dat hij al wat later betaalde voetbal in is gekomen, daar zie ik nog steeds progressie in. Die heeft eerst heel lang nodig gehad om fit te worden. Dat is hij nu. Heeft scorend vermogen, is ijzersterk, kan op meerdere posities spelen. Dus ik denk dat er in hem nog rek zit, ook richting de Eredivisie. Dus vandaar dat wij met hem verder willen. Jij zegt, je bent een gelukkig man. Meer mensen krijgen minder leuk nieuws te horen. Hoe komt het aan in zo'n groep? Ja, omdat we een hechte groep hebben, dat doet dat wel wat met je. Omdat je traint dagelijks met die jongens, je spreekt ze dagelijks. En sommigen krijgen dan te horen dat ze misschien wat later in de maanden wat nieuws ontvangen. Dus dat is wel wat twijfelachtig, want als voetballer wil je wel af en toe zekerheid. En het is, ik weet zelf, we hebben ook in die situatie gezeten en dan wil je weten wat er volgend jaar met je gebeurt. En als dat dan niet zo is, dan is dat lastig. En dat begrijp je volkomen, zeg maar. Maar aan de andere kant is het voetbalwereld en dan weet je dat dit kan gebeuren. En dan moet je die knop gelijk weer omzetten en gewoon je voeten laten spreken. Ook de contracten van Delano van Krooi, Gerald Promes, Jonathan Opoku en Moreno Rutte lopen af. Met deze 4 wil VVV wel de Eredivisie in en wordt er gesproken over een nieuw contract. Vorig weekend lag de competitie stil vanwege interlands. Een mix van basis, reserve en jeugdspelers speelde vorige week wel een oefenwedstrijd tegen FC Os. Dat duel eindigde in 1-1. Kijk, die wedstrijden die gebruik je altijd om spelers te laten spelen die weinig gespeeld hebben. Of dat je eens wat anders wil proberen. Nou, de jongens hebben dat prima ingevuld, die wedstrijd tegen Os. Nou, ook die dagen voor die wedstrijd heel veel activiteiten gedaan met de spelers. En is dan ook ruimte ervoor. Nou, dan zijn ze een aantal dagen, 3 dagen vrij geweest. En vanaf afgelopen maandag zijn we volledig ons gaan richten op het slot van de competitie. Nou, toch nuttig zo'n oefenduel waar je een paar basisspelers inzet, reservespelers, jeugdspelers. Wat leer je daarvan? Nou, dat de jongens die ik heb laten spelen, met name mijn spelers. Ik focus me dan natuurlijk, je hebt de jeugdspelers nodig om een fatsoenlijk elftal te krijgen, maar ik focus me op mijn spelers. En ja, daar wil ik van dat ze zo'n wedstrijd spelen om fit te blijven, om fit te worden, om weer ritme op te doen. Nou, dat hebben ze goed gedaan, dat hebben ze prima gedaan. En en dat hebben we afgesloten met een avondje bowlen en eten erbij. Dus dan sluit je ook zo'n slechte wedstrijd als tegen Dordrecht, die sluit je ook op een goede manier dan af. Nu is het weer tijd voor het echte werk. Alhoewel het er ontspannen aan toe ging op de laatste training vanmorgen in de Koel. En waarom zou er niet gelachen worden? Koploper VVV heeft 11 punten voorsprong op Jong Ajax. Eerste concurrent voor promotie MVV staat 4e op 14 punten achterstand. Tegenstander van morgen, NAC Breda, staat slechts op plaats 6. Toch blijft VVV NAC een mooi affiche. Ja, NAC is natuurlijk een hele mooie club. Dat heb ik nooit onder stoelen of banken gestoken. Want ik heb daar zelf ook een verleden als speler. Dus het is wel speciaal dat je nu nog mensen tegenkomt waar je nog zelf 3 jaar mee gewerkt hebt. Ja, kanshebber voor de titel van tevoren zijn afgehaakt gaandeweg het seizoen. Maar is nog steeds een uitstekende spelersgroep, een uitstekend team. Die zeker de laatste weken het heel goed op de rit hebben. Niet voor niks vorige week van Jong Ajax, of 2 weken geleden van Jong Ajax gewonnen. Dus ja, dat is gewoon een geduchte tegenstander. Ja, NAC doet de laatste wedstrijden prima. En onder de nieuwe trainer. Dus ik denk dat ze gretig hier naartoe zullen komen. En dat wij gewoon ons ding moeten doen. En
dan komt het goed. Jullie hebben nog iets goed te maken, dacht ik. We hebben zeer zeker nog iets goed te maken. Dat hebben we zeer zeker nog. Maar we willen ook gewoon laten zien dat wij nummer 1 staan. En dat wij gewoon ja, moeilijke tegenstanders als NAC ook in de koel niks te zoeken hebben. Dus ja, we willen het morgen gewoon laten zien. Wij kijken altijd 2-3 wedstrijden van tegenstanders. En ja, je ziet dat heel veel ploegen zich altijd aanpassen. Nou, ik denk niet dat NAC dat doet. Ik denk ook dat die van eigen kracht uit zullen gaan. Dat doen wij altijd. Dus ik denk dat je het zal hopelijk een hele mooie beladen wedstrijd worden. Het is redelijk druk. Volgens mij is het bijna uitverkocht. Dus dat is hartstikke mooi. En ja, dus voor ons maar één ding. En dat we die 3 punten in eigen huis willen houden. Onder toeziend oog van een Japans jeugdteam trainde Jonathan Opoku vanmorgen nog steeds apart van de groep. Verder beschikt Stijn over een fitte selectie. Nou, hij heeft gisteren de laatste behandeling gehad. Ik had de hoop dat hij daar tegen NAC bij zou zijn en hij ook. En van de week zag dat er goed uit. Hij heeft toch wat terugslag gekregen. Maar hij heeft nu gisteren nog 1 laatste injectie gehad. En moet een paar dagen alleen lopen. En vanaf maandag sluit hij aan en ga ik ervan uit dat hij de laatste 6 wedstrijden beschikbaar is. In Breda speelden beide ploegen eerder dit seizoen met 0-0 gelijk in de competitie. Voor de beker won VVV dit seizoen wel van NAC met 0-2. En wie herinnert zich niet meer de overwinning tussen beide ploegen in de koel vorig seizoen? 4-3 werd het toen. Met treffers van Christian Hagen 2 keer, Gianluca Nijholt en de goal van Jonathan Opoku, die bijna de hele wereld overging.